Een klein biertje omhoog. Maar dan moet je wel meezingen. In maart staan we weer 5. Bij een horecaondernemer hier in de Binnenstad. En voel je door het nog wel? Ja, als het de treden hier echt zo groot is dat het nou is. En in dit formaat dat het nou is, kolossaal evenement, dat het nou is, het treden hier denk ik. Ja. En dat doe je met 2 containers, zie ik je staan, die beheren je meer beide? Nee, dit doen we samen met nog 4 horecaondernemers hier in Dokkum. Ik voor het treden hier achter elkaar nou en dat voldoet dus prima. Ja. En ik vreeg niet correct, ik zeg hoe druk is het? Ja, hartstikke druk. We gaan nu 14 taps, we gaan nu 6. Dus we gaan nou de drukte mooi verspreid. We gaan nou een extra tappunt bij het gemeentehuis voor. Dan kun je de drukte mooi wat reguleren. Voor het hier echt een centraal punt en dat is echt verschrikkelijk druk. Ik moest eigenlijk aan het voorhouden. Maar... Want ik zijn met bloed. Jullie. Zweet en tranen. Wij samen doen zeker al regelmatig evenementen. En nou, gewoon wordt het net, maar je weet er wel wat je te wachten stond steeds maar. En dus, leuke variant was normaal dus zo. Normaal zit je toch in je eigen horecaonderneming en nu ga je wel leuk met z'n allen samenwerken. Dat maakt het ook wel hartstikke gezellig. Maar toch, ik ben tevreden. een paar maanden geleden hebben we Dokkum Beach nog georganiseerd hier op een markt. Met nog een paar ondernemers hier in Dokkum. En dat was echt een fjouwendaags evenement. Met bloed. En wij zijn uit naar, wat is er volgende? We gaan met kroegentocht in oktober en dan gaan we weer redelijk gauw richting de criesdagen. En dan zul je daar weer naar. En tussentrouw organiseer je je eigen horeca tent. Ik nog wel eens een Leeds evenementje, zeg maar. Oktoberfest is daar weer. Maar we hebben 3-4 maanden van de varen en dan beginnen we even te vergaderen. En hoe moeten we dit hier ding nog aanpassen en wat kan beter. En, ja. Ging je cyber op? Nee, we gaan geen cyber op. Nee hè? Nee, maar ik bedoel, je pakt een draaiboekje weer en dan wordt zo nou en dat het wat in krost en dan wordt wat in afvult, neem ik gewoon of net. Ja, dat is waar. Wij zitten met de raad is natuurlijk ook nog daar vlak onwetter. Dus daar is het ook nog eens een keer topsport dit weekend. Maar je kan gelukkig wel een beetje neiging wat je voor het hier dingen had, daar kun je het een beetje op baseren. Maar het wordt elke keer wat drukker en groter. Dus, prachtig evenement of net? Ja, fantastisch. Ja.